coaches to be. Welkom bij deze hele speciale video van vandaag. Ik heb namelijk een gast en haar naam is Cato. En ik zal haar straks vragen kort iets meer over zichzelf te vertellen. Maar Cato is mijn ademcoach. En eigenlijk ook wel een beetje een vriendin geworden. Ik loop nu een jaar bij haar voor ademsessies. En het is zo bijzonder, dit ademwerk. En ik heb wel vaker al video's gemaakt over mijn spirituele ontwikkeling en dingen die ik doe op persoonlijk vlak. Dus ik dacht, ik wil eigenlijk een keer mijn coach uitnodigen om haar iets meer te laten vertellen over wat ademwerk is, zodat jullie hier ook meer over kunnen leren. Dus welkom, Cato. Dankjewel. Fijn om hier te zijn. Ja, nou, fijn om jou te hebben. Echt heel fijn. Dus, Cato, kun jij kort iets vertellen over jouw werk? Ja, zeker. Ja. Nou, mijn naam is Cato. Ik ben sinds 2021 voor mezelf begonnen in het veld van mindfulness en ademwerk. En eigenlijk is dat begonnen omdat ik het zelf heel erg nodig had in mijn persoonlijke ontwikkeling. Zeker mindfulness heeft me heel erg geholpen om heel erg uit het hoofd te kunnen stappen en van pad te veranderen. Meer te gaan kiezen voor mijn eigen hart. En ademwerk heeft me heel erg geholpen om emoties te verwerken, trauma te verwerken en eigenlijk veel meer in contact te komen met mijn lijf. En door dat te ervaren ben ik er ook achter gekomen dat ik dat heel graag wilde delen. En ook iets in mij vertelde dat ik dat mocht delen. En dat ben ik gaan doen. En zo is Kim ook op mijn pad gekomen. En nu begeleid ik al 2 jaar mensen met ademwerk. En dat is ontzettend mooi werk. En ik ben heel blij om hier te zijn. Om dit te mogen doen. Om te praten over wat het allemaal kan betekenen. Het is echt bizar dat jij dit pas 2 jaar doet als werk, zeg maar. Ja. Want je bent zo, het is gewoon een talent, denk ik. Soms als je een talent hebt, maakt het niet zo uit hoeveel jaar je het doet. Dan gaat het je goed af. Sommige mensen doen iets 20 jaar en hebben geen talent. Maar ja, als je zegt dat je 2 jaar doet, denk ik, wauw, je bent echt al, gewoon, je hebt je passie gevonden en je bent goed in wat je doet. Dus, dankjewel, ja. Ja, maar een vraagje. We ademen de hele dag. Vanaf onze geboorte tot onze dood, automatisch. Ja. Wat is dan het verschil tussen gewoon ademen en ademwerk? Nou, ademwerk is een hele brede term. Want je kan in ademwerk heel veel verschillende oefeningen doen. En ademwerk betekent eigenlijk dat je bewust je ademhaling verandert. En we ademen inderdaad gedurende de dag zo'n 20.000 keer. En zeker mensen die stress hebben, kan het zelfs wel nog meer zijn. Dat gebeurt allemaal automatisch. Dus dat doet ons lichaam. Die ademt automatisch. Het is een heel proces. Via ons brein wordt dat aangestuurd. Hoeven wij er niet over na te denken. Alleen onze ademhaling is onlosmakelijk verbonden met stress. Maar ook met onze gedachten, met onze emoties. Met hoe we in ons lichaam zitten. Dus zodra wij heel veel stress ervaren, gaat onze ademhaling ook in die stressstaat staan. Of wanneer wij heel erg in ons hoofd zitten en nadenken, dan hebben we vooral een hele hoge ademhaling. Dus zonder dat we doorhebben, is onze ademhaling dan wel nog steeds aan het ademhalen, maar niet op een hele functionele manier. Wanneer we stress hebben, is het functioneel dat die ook misschien wat meer stressvol is. Dat we wat actiever in die adem zitten. Maar vaak is het wel nu het probleem bij mensen dat ze in rust ook nog steeds stressademhalingen hebben. En dat ze eigenlijk niet bewust zijn van die ademhaling die dus eigenlijk continu weer opnieuw stress creëert. Want het is een cirkel, dus het beïnvloedt elkaar. Dus wanneer wij een gedachte hebben, beïnvloedt dat onze ademhaling. En wanneer we dan weer een stressademhaling krijgen, beïnvloedt dat ook weer hoe we nadenken. Dus kunnen we eigenlijk in die visueuze cirkel blijven zitten, zonder dat we dat eigenlijk doorhebben. Ja. En wanneer we dan gaan ademwerk gaan doen, verschillende manieren hoe je dat allemaal kan doen. En daar gaan we het denk ik straks ook nog wel over hebben. Maar dan pas je dat dus toe om dat te beïnvloeden. Die visueuze cirkel waar je dan in zit, die kan je dan eigenlijk doorbreken door te stoppen en eigenlijk weer tot rust te komen. Zodat wanneer jij in ruststaat wilt zijn, je dan ook kan rusten met je adem eigenlijk. En
Ik kan me nog herinneren dat ik inderdaad de eerste keer 10 jaar geleden of zo bezig ging met mijn adem. Omdat ik ook heel hoog ademde. Eigenlijk was ik chronisch aan het hyperventileren, maar had ik dat niet door. En met yoga moesten we op onze ademhaling letten. Maar eigenlijk werd het daardoor in het begin eerst erger. En toen dacht ik wil hier niet aandacht aan besteden, want nu kan ik helemaal niet meer ademen. Maar dat is iets waar je misschien doorheen moet even, hè? Of niet? Ja. Ik heb dat wel vaker meegemaakt. Zeker ook vorig jaar ben ik docent geweest voor een opleiding. Waarin we dan ook ademwerk toepasten in meditaties. En dan hadden heel veel mensen inderdaad op het moment dat je eigenlijk al mediteert. En je bent je bewust van je natuurlijke ademhaling. Je een beetje een error krijgt van... Wat gebeurt er en hoezo kan ik nu niet mijn ademhaling gewoon laten doen wat het doet? Waarom ben ik het aan het sturen? En dat is gewoon omdat we niet gewend zijn om met onze aandacht bij de adem te zijn. En dat is dus trainen en continu daarbij zijn, zodat uiteindelijk je dus bij de adem kan zijn, zonder dat je, dat je het stuurt. Dus dat is meer vanuit echt het mindfulness, dat je gaat trainen om met aandacht bij je adem te zijn en hem gewoon te laten komen en gaan. Maar dat zal ook gewenning zijn in het begin, omdat je dan waarschijnlijk erachter komt dat je heel hoog gaat ademen en heel kort ademt. En ja, dat is een veel voorkomend iets wat veel mensen ervaren. En zeker wanneer we ons ervan bewust zijn, gebeurt dat nog sneller. Dus dan gaan we eigenlijk nog meer hoog zitten. En dat is dus ook eigenlijk dus omdat we met onze aandacht er naartoe zijn en dan dat weer kunnen loslaten. En dat het dan zal je merken dat je ademhaling vanzelf rustiger gaat worden. Dat het nou een lager naar je buik zal gaan waarschijnlijk. Ja, dat is waar. Dat is zeker bij mij dus ook gebeurd. Dus er is hoop voor iedereen. Als het voor mij kan, kan het voor iedereen. Wat kunnen we eigenlijk allemaal met de adem doen? Met de ademhaling, met de adem? Een heleboel. Ja. Het begint eigenlijk al met het tot rust brengen van je zenuwstelsel. Want wat ik net al vertelde is dat we de adem kunnen inzetten. We kunnen onze staat van zijn beïnvloeden met behulp van onze ademhaling. En de adem is eigenlijk het enige proces in ons lijf waarmee we dat kunnen doen. Want we kunnen niet ons hart aansturen om te zeggen, hey, ga even langzamer kloppen. We kunnen ook niet zeggen tegen ons zenuwstelsel, stap nu in je parasympathische stelsel. Maar daar kunnen we wel onze ademhaling voor inzetten. En onze ademhaling gaat dus 20.000 keer misschien wel meer automatisch. Maar we kunnen hem dus ook veranderen. En dat is het enige in ons lijf wat we kunnen veranderen, is de adem. Dus zodra wij dan de adem gaan veranderen, kunnen we verschillende doeleinden behalen. Waaronder rustiger worden wanneer je ervaart dat je stress hebt op je werk. En je zit heel erg in je hoofd en je denkt, het gaat allemaal niet meer lukken. Even naar de adem toe, misschien even je ademhaling verlengen. Om even weer tot rust te komen en uit het hoofd te stappen. En dat kan eigenlijk al heel veel doen, want dan beïnvloeden we daarin het zenuwstelsel. Want onze ademhaling die beïnvloedt ons zenuwstelsel. Dus zodra we sneller gaan ademen, gaan we ook meer in onze fight, flight, freeze mode. En wanneer we rustiger gaan ademen, kunnen we veel meer in de rest en digest mode gaan. En dat is eigenlijk zo de gas- en de rempedaal. Daar kan die ademhaling heel mooi bij helpen. Dus wanneer we ook meer energie nodig hebben, dus we hebben een spannende presentatie voor werk, of we hebben een spannend interview voor Dutchess to be. Ja. Ja. Of je hebt bijvoorbeeld als dat je Nederlands gaat praten en je voor een grote groep mensen. En je wilt daarvoor wat meer vertrouwen krijgen. Dan kan je bijvoorbeeld een actievere ademhaling creëren om dan net meer wat boost te geven. Hè? Dus eigenlijk om die energie in je lichaam te creëren. Maar als je merkt, ik heb juist een hele hoge ademhaling en ik vind het heel spannend, ik krijg bijna geen adem. Dan kan je juist je ademhaling vertragen en je uitademhaling verlengen, dus langer maken. Zodat je eigenlijk wat meer tot rust komt en jouw ademhaling niet alleen maar hier zit, maar dat die ook veel meer naar jouw onderbuik en je bekkenbodem kan zakken om veel meer aanwezig te zijn in het lichaam. Dus ademwerk kun je eigenlijk daar al zelf voor inzetten. Dus om meer energie te krijgen, om juist tot rust te komen. Zeker wanneer je merkt, ik zit nog op de bank, zit ik te Netflixen. Maar ik ben heel heftig aan het ademhalen. Nou, dan ben je dus eigenlijk nog in je stressstaat. En dan kan je dus je ademhaling gaan oefenen. Om dus vaker in de ruststaat te komen op de bank. In plaats van dat je dan eigenlijk nog in je actiemode zit. En het ademwerk wat ik met Kim doe, dat is weer iets anders. Want dat is
eigenlijk meer op therapeutisch gericht. Dus dan ga je eigenlijk veel meer werken met het onderbewustzijn. En dat doen we met behulp van de bewust verbonden ademhaling. Dat is eigenlijk een techniek waarin je dus geen pauzes meer hebt tussen je in- en je uitademhaling. Dus je bent eigenlijk continu aan het ademen. Dat doen we ook door de mond om eigenlijk veel zuurstof in één keer te kunnen inademen. En als we die ademhaling toepassen, dan kunnen we eigenlijk veel meer in verbinding komen met delen in ons lichaam waar we van verwijderd zijn geraakt. Zoals emoties, trauma, maar ook onze unieke kracht, hè? Ons vertrouwen om in het leven te staan. En daar helpt deze ademhaling dan ook heel mooi bij om verder te komen dan eigenlijk het gebied waar we de hele dag ons in bevinden. Hè? In dat denkende deel van ons brein. En daar ben ik ontzettend fan van en Kim ook, denk ik. Zeker. Omdat het brengt echt veel transformatie in je leven om door een coach op die manier begeleid te worden. Want je kan het ook thuis doen. Maar daar zullen we denk ik zo ook nog wel over hebben. Maar deze techniek is ook veiliger om het door een coach te laten doen. Omdat je dan verder kan komen dan jouw eigen patronen. Dus dat is een hele mooie techniek ook weer om in te zetten. En ja, zo heb je er nog een heleboel. Want je kent ook Wim Hof waarschijnlijk. Hè? Dus dat is dan weer eigenlijk om de inner warrior in jezelf te activeren. Koude training te gaan oefenen. En zo heb je heel veel verschillende technieken die onder de term ademwerk vallen. Dus het hangt ook heel erg af van wat is de behoefte, hè? Waar heb je de adem voor nodig. En voor mensen die heel erg vastlopen in hun leven en zoekende zijn naar wat wil ik nou, waarom voel ik niks eigenlijk. Hè? Dus de connectie met het lijf zijn verloren. Dan is een verbonden ademsessie door een coach heel behulpzaam om daardoor naartoe te gaan. Om meer in contact te komen met het lichaam. Maar wil je eigenlijk gewoon überhaupt vrienden worden met je adem. En dan kan je thuis ook al heel veel doen. En dat zijn dus oefeningen die kan je kort doen. Dus je kan 5 minuten doen. Maar je kan het ook een half uur doen. Dus je zou ook een half uur lang bijvoorbeeld een hartcoherentie kunnen doen. Of een andere oefening om op die manier ook je ademhaling te leren kennen. En het allerbelangrijkste wat ik nog niet heb verteld is eigenlijk het bewustzijn van je adem. Wat je net ook wel heel mooi benoemde van het begint allemaal bij hoe adem ik nu. Zonder dat ik er nog iets aan veranderd heb. Wat gebeurt er nu met mijn ademhaling? Want onze ademhaling is ook een spiegel van onze binnenwereld. Dus wat ik net al zei, het beïnvloedt ons zenuwstelsel. Het kan onze gedachten weer beïnvloeden. Dus zodra we zien hoe wij ademhalen en daar bewust van zijn, kunnen we ook zien hoe we eigenlijk ons voelen in ons onderbewustzijn. Dus wat ligt er op die oppervlakte wat we misschien niet zien. Dus zodra we ons bewust zijn van onze natuurlijke ademhaling in dat moment, kunnen we zien wat we nodig hebben. Is dat een Wim Hof om even weer in die warrior te komen en even te knallen? Of wil je juist in die rust komen en heb je juist een zachtere ademhaling nodig om veel meer in je rest and digest te komen? Dus zodra je bewust bent van die adem, dan kan je ook echt samen gaan werken met jezelf en veel meer eigenlijk grip krijgen op je leven. Ik wil geen controle zeggen, want het is niet voor grip om veel meer door het leven te bewegen. Want het is heel fijn als je daar die adem voor kan inzetten. Ja, ik merk nu dat mijn adem een beetje blijft hangen hier zo. Omdat ik het toch dan spannend vind om dit op te nemen met jou. Dus mijn adem zat net hier. We gingen net cacao drinken. Toen zat mijn adem lekker hier. Lekker laag. Maar nu we bezig zijn, merk ik dat het toch weer omhoog gaat. Kun je mij nu een tip geven wat voor oefening ik nu kan doen om hem weer omlaag te brengen? Zeker, ja. Het begint eigenlijk al met de houding. Dus, anders zitten. Ja, wat eigenlijk we soms gewend zijn. Hè? Ik vind dit bijvoorbeeld heel lekker om zo te zitten. Maar als je nu al zo nadenkt, zou je denken, dan kan eigenlijk de adem helemaal niet meer komen naar de buik. Zit je vooral eigenlijk meer in dit gebied. Dus het helpt eigenlijk al heel erg om een open houding te hebben. Dat kan zijn in wel ook bijvoorbeeld kleermakers zitten. Dus als dat iets is wat fijn is. Maar zeker als je merkt mijn ademhaling zit hoog, kan het helpen om je voeten even op de grond te plaatsen en daar alweer het contact mee te voelen. Want dan zijn we eigenlijk al veel meer verbinding met het onderdeel van ons lichaam en met de aarde. En dat zou al heel erg kunnen helpen. Ik merkte ook bij mezelf dat ik nu al veel meer hier aanwezig bij kan zijn. En de volgende stap is eigenlijk ook om je hand misschien te plaatsen op het deel waar je je ademhaling mist. Want zodra we onze hand brengen naar een lichaamsdeel waar we naartoe willen gaan, gaat onze aandacht daar ook naartoe. En de adem ook op den duur. Ik ben nu aan het praten, dus mijn ademhaling is sowieso wat meer actief, wat hoger, wat gespannen.
Dus dat merk ik ook inderdaad in mijn middenrif op dit moment. Maar dan kan het nu bijvoorbeeld helpen om eigenlijk even bewust te zijn van die adem. Die natuurlijke ademhaling die dan hoog zit. En dan eigenlijk zonder er veel aan te veranderen, je aandacht richten aan je hand. Je adem uitnodigen om te verzakken. Zonder per se al heel erg in die do-modus te komen van mijn ademhaling moet nu naar beneden. Maar eigenlijk je adem het zelf eerst laten doen. En dan zal je merken dat hij misschien al wat lager komt. En dan op een gegeven moment als je hem kan voelen, kan je dan uitnodigen om wat te verdiepen. Om wat verdiepender te ademen door bijvoorbeeld 2 tot 4 tellen in te ademen en 4 tot 8 tellen uit. Dus zorg je dat die uitademing langer is dan je inademing. Oh, dat werkt echt direct. Ja. Ik vind dat zo bijzonder. Want ik ben nu dagelijks bezig met mijn ademhaling. En ik word direct gewoon ontspannen. Maar ik kan ook direct weer in een hoge ademhaling zitten. Het gaat echt allebei de kanten op. En dat is ook het leven, hè? Dat gaat natuurlijk ook zo. En daardoor zijn deze momenten zo fijn om ook in te zetten. En om te gebruiken, om weer even terug te komen. En dan schieten we er waarschijnlijk wel weer uit. Maar dan hebben we altijd weer dat we terug kunnen komen. En hoe vaker we dat in ons leven integreren, hoe meer ons onderbewustzijn, dus dat automatische, hè, dat ook gaat leren. Want we hebben heel veel automatische processen in ons hele lichaam. En we kunnen dat beïnvloeden door herhaling, hè, dus veel te oefenen. Zoals wat je net al zegt, dat ademhaling een heel belangrijk onderdeel is geworden van je leven. Kan je dus ook op deze manier jezelf trainen om korte momenten van weer landen, waardoor je dat ook kan doen wanneer je dus hier zit. Ook nog steeds bewust zijn van ik ben hier, maar ik zit ook hier. Ja. Dus dat die verbinding veel korter is eigenlijk. Maar hoe kan het eigenlijk dat we, nou als wij dus de verbonden ademhaling doen, dus 3 kwartier ongeveer echt heel actief inademen en minder uitademen. En zo'n reis maken eigenlijk. Hoe kan het dat dan dus bij mij en bij de meeste andere mensen allemaal emoties worden geactiveerd of trauma's of herinneringen opkomen? Hoe is dat mogelijk? Ja, dat kunnen we ook niet bevatten met ons denkende deel, maar emoties met name en ook trauma, het is energie. Dus wanneer wij in een traumatische gebeurtenis terechtkomen, reageert ons lichaam daarop. Die gaat schieten in de fight, flight en freeze mode. En er komt allemaal stresshormonen komen vrij, cortisol, adrenaline, om eigenlijk dus iets te kunnen doen om te overleven. En vanuit de oertijd gaat het heel erg over het vechten, het willen vluchten of in de bevriezing komen om ons lichaam te beschermen. Om weg te komen van de situatie, om de tegenstander te verslaan. Maar in onze maatschappij en in het leven waarin wij leven, hebben we daar helemaal geen verstand meer van. We zijn dat vergeten, dat deel, maar het is wel nog actief in ons lichaam. Dus wanneer wij in een traumatische gebeurtenis zitten, schieten we in dat patroon, in dat overlevingsinstinct, maar maken we het niet af. Want we kunnen in dat moment misschien niet vechten, we kunnen op dat moment niet vluchten. Dus we kiezen vaak voor de bevriezing of voor het dissociëren. Dus letterlijk echt disconnectie maken met het lichaam. Uit het gevoel schieten om het niet te hoeven voelen. Zodat de gebeurtenis gebeurt, maar jij bent niet meer helemaal aanwezig in het moment. Maar die energie die eigenlijk dus vrijgekomen is, dus die cortisol, die adrenaline en dat lichaam wat eigenlijk dus wil ontladen en alles wil vrijlaten, dat zit vast. Omdat wij op dat moment niet het hebben kunnen afmaken. En dat gebeurt in een hele traumatische gebeurtenis. Maar het kan ook met iets kleins zijn. Wanneer jij als klein kind bijvoorbeeld honger had, maar jij werd niet gevoed. Dan kom jij ook in de stressstaat terecht. Omdat jouw lichaam voeding nodig heeft, maar jij wordt daar niet in gehoord. En dan kan je ook al heel veel stress, emoties onderdrukken. Omdat je het niet kan, je wordt niet gehoord in je behoeften. En ook in de opvoeding, wanneer wij opgroeien, ervaren we emoties. Zeker als we jong zijn. En dan zijn onze emoties nog heel extreem. Nog eigenlijk heel puur. Nog heel heel puur en actief. En kunnen we woedeaanvallen hebben en huilaanvallen hebben. En afhankelijk van hoe onze ouders daarin zijn opgevoed, hoe zij daarmee omgaan en hoe we dat op school leren, leren wij ook onszelf aan hoe we met emoties omgaan. En vaak, met de meeste mensen, is dat toch wel
het niet ervaren, het niet voelen. Dus kiezen om het te onderdrukken. En dat is niet bewust natuurlijk, want het gebeurt allemaal onbewust. Omdat misschien toen jij klein was en je had een woedeaanval, zei je ouder, nu even niet, ga nu naar de hoek. Klaar nu. Of ga naar je kamer. Of je bent heel verdrietig, maar je ouders begrijpen het niet. Nou, doe nou niet zo, stel je nou niet zo aan, weet je wel. Even nu weer doorgaan. Dus op die manier leren we eigenlijk dat die emoties die de natuur ons heeft gegeven. Hè, want emoties zijn, worden getriggerd door dingen van buitenaf. Door dan te leren dat we die niet mogen voelen, gaan we dat onderdrukken. En onderdrukken kunnen we doen met de adem. Hè? Dus door eigenlijk te stoppen met de adem, of even hoog in de borst te gaan ademen, hoeven we die emotie op dat moment niet te doorvoelen. En veel mensen die ik ook begeleid, die zeggen ook wanneer ik eigenlijk wil huilen, voel ik dat mijn hele lichaam strak staat. Dat ik op spanning sta, of dat ik eigenlijk letterlijk niet adem. Of heel erg ga trillen, dus heel erg dit ga ervaren. Dus op die manier hebben we patronen ontwikkeld om niet te hoeven voelen. Om die emoties of dat trauma niet te verwerken. Om dat maar veilig ergens in dat onderbewuste van ons deel, van ons lichaam te verstoppen. Om maar het vast te houden. Dus die reactie die we krijgen op dat trauma is energie wat vrijkomt. Maar een emotie is ook energy, emotion. Is ook energie. Dus zodra wij de emoties doorvoelen, dat heb je waarschijnlijk ook wel gemerkt, zal je merken dat het lichaam ook heel erg in beweging komt. En dat er misschien wel heel warm wordt, of je gaat helemaal trillen. Of er komt zoveel vrij, omdat die emoties, dat is die energie die dan ontlaat. Maar omdat we dat niet kunnen doorvoelen, slaat dat zich op in ons lichaam. En ja, met het blote oog kunnen we dat niet zien. Maar vaak mensen die chronische rugklachten hebben, chronische schouders, nekklachten, heel erg spanning rondom het bekkengebied, bij de billen, bij de psoasspier. Het zijn allemaal plekken waar dat zich kan opslaan. Gespannen middenrif, dus de spier die hier zit, ook een hele belangrijke spier om naar die buik te ademen, om te verzachten. Dus dat hele lichaam is getraind om eigenlijk maar gewoon te onderdrukken en vast te houden. En wanneer we dan bijvoorbeeld met de verbonden ademhaling gaan werken, dan gaan we letterlijk veel ademen. Hè? We zijn actief, verbonden aan het ademen. Er komt heel veel zuurstof in het lichaam. En zuurstof is daarin ook weer energie voor ons lijf. De adem is de belangrijkste energiebron. Dus zodra we dus veel meer gaan ademen, gaat dat lichaam ook aan. En aan het werk om eigenlijk dus die blokkades van die energie, van die emoties, van de trauma, van gedachtenpatronen die we niet hebben kunnen verwerken, die gaan als het ware meebewegen met die zuurstof. Ja, en dan kan je misschien ervaren door een bepaalde vibratie op microniveau dat het gewoon loskomt en dat kan ontladen. En dat kan ontladen door fysieke sensaties. Dat het lichaam heel gaat trillen, verkramping vrijkomt, spanning in het lichaam loskomt. Dat je voelt dat het lichaam eigenlijk gewoon wil slaan of wil schoppen. Hè? Dat we gewoon iets willen loskrijgen wat daar dus opgeslagen zit van een emotie. Maar het kan ook zijn dat die emotie vrijkomt in letterlijk een ontlading van de emoties. Dat er heel veel verdriet vrijkomt of boosheid wat gewoon eruit komt met de behulp van schreeuwen, bewegen van het lijf. Omdat we dus het lichaam helpen om die blokkades los te laten. En wanneer je ook vaker ademt, en dus ook dit vaker doet, zal je ook merken dat de klachten die je dan hebt ook minder worden. Dus de spanning die je misschien voelt in je schouders, of dat je eigenlijk altijd hier met je schouders zit, dat je dat veel minder zal hebben uiteindelijk. Of dat je ademhaling daarin ook veel dieper wordt en veel voller eigenlijk, omdat je veel meer ademruimte hebt, omdat je niet meer die blokkades hebt opgestapeld, maar je daar eigenlijk doorheen hebt leren ademen met de verbonden ademhaling. Ja, dus het is eigenlijk gewoon een hele mooie en veilige manier om ons lichaam weer te activeren. Ja, een traumaspecialist, Gabor Maté, die heeft het veel over de afgescheidenheid. Dus wanneer ben jij afgescheiden van jouzelf, van jouw kern, van al het leven in jou. En ademwerk kan ons helpen om weer in contact te komen met dat leven. En leven is niet alleen maar licht en vrolijk en woe, weet je wel, het leven gaat vlekkeloos. Is ook leven, maar het leven is ook stress ervaren, verlies ervaren, rouw.
alle emoties waar we eigenlijk, die we hebben geleerd om niet toe te laten, waar we een oordeel over hebben, dat we dat ook veel meer gaan doorleven. Dat we dat accepteren, dat dat er gewoon ook bij hoort, dat dat ook bij het leven hoort. En door wel dus met verbonden ademhaling wat opgeslagen zit te kunnen loslaten, zullen we merken dat we niet meer zo snel worden getriggerd in moeilijke situaties. Dat we minder snel gestrest zijn, beter in contact zijn met ons lichaam. Maar ook dat we dus de emoties gewoon kunnen komen en laten gaan. Hè? Zoals de oceaan. En daarom hou ik zoveel van de zee. En we wonen aan het strand, dus dat is ook echt een cadeautje. Wanneer ik op het strand ben, dan zie ik de zee. Hè? En dan komt de golf aan en hij trekt zich terug. En dat is eigenlijk ook wat het leven doet bij ons. Hè? Er komt een emotie vrij en die komt even hoog op en die laten we gaan. En dan ebt het weer weg. En dat is eigenlijk hoe we met ademwerk leren om dat toe te staan. Om daarin moeiteloos in te bewegen. Zodat we ook loskomen van die spanning, dat op spanning zetten van alles wat daar zit opgeslagen. En ja, dat is iets heel heilzaams om te ervaren en te zien ook. Hè? Zeker ook bij jou, nu ik je al een jaar begeleid, om te zien hoe je veel meer in contact bent met dat gevoel en het helemaal kan toelaten, het er helemaal kan laten zijn. En vervolgens ook weer die ademhaling kan toestaan om weer terug te komen. Hè? Dus die golf komt op en die hele hoge emotie komt, maar vervolgens pak je die adem weer in. En kunnen we vervolgens weer verder gaan. Zodat we dat je dat echt kan zien hoe die groei daarin is geweest. En je veel meer in contact bent met dat stuk van jezelf. Ja, wat ik heel mooi vind aan dit proces is dat ik nu echt mijn emoties durf te voelen. En zelfs wil voelen tijdens de ademsessie, maar ook daarnaast. Ook in het dagelijks leven, als dingen mij nu emotioneel maken, wat voor emotie dan ook, wil ik het voelen en wil ik de emotie op dat moment afmaken. Omdat ik weet, als ik dat niet doe, gaat het zich weer opslaan in mijn lichaam. En vroeger heb ik alles altijd weggeduwd. Elke emotie die kwam was verdoven, medicijnen, niet voelen, adem vasthouden. Nou ja, allemaal onbewust natuurlijk. Ja. Allemaal onbewuste kopingsmechanismen. Die er uiteindelijk voor zorgen dat je denkt dat je het hebt gefixt of zo. Je denkt van nou, nu is het achter me, maar eigenlijk is dat niet. Want je krijgt ziektes en angsten en weet je, het blijft je toch wel achtervolgen. Daar ben ik achter gekomen dat het me toch bleef achtervolgen. En nu met het ademwerk heb ik echt geleerd van nou, hoe is het nou om echt die emotie te doorvoelen. Waar ik vroeger zo bang voor was, wat ik echt niet wilde. En eigenlijk, als je het echt doorvoelt, duurt het een minuut of zo, 1,5 minuut. En is het heel intens. En daarna is het weg. En ik wil niet zeggen dat het dan voor altijd weg is. Want het kan natuurlijk wel weer getriggerd worden en weer een keer terugkomen. Maar milder of zo. Dus ik vind het mooi aan ademwerk van ja, het leert me voelen. Het leert me emoties. Alle emoties. Gewoon als een soort van guesthouse, zoals Rumi dat omschrijft. The guesthouse. You're a guesthouse for all different guests. And every guest has a different emotion and brings something else. Dat is in Engels. Dat mag ik eigenlijk niet op mijn kanaal. Maar dat vind ik denk ik het mooiste aan ademwerk. En dan ook beseffen dat dus in het dagelijks leven dat je je emoties echt moet voelen en afmaken. Zodat je die niet ook nog erbij opslaat. Want er zit al een rugzakje vol met emoties. Er mogen geen nieuwe meer. Althans, ik wil liever dat er geen nieuwe meer bij komen. Ja, dus dat is wel heel mooi ook hoe dat proces is gegaan. En sommige mensen die komen en die hebben best wel wat sessies nodig om überhaupt om daar naartoe te kunnen gaan. Hè? Om die emoties te kunnen toelaten en überhaupt dat te voelen. En wat jij heel mooi zegt is ook het verdoven is iets wat we doen omdat het te veel voelt. Omdat we niet hebben geleerd op jongere leeftijd, deze emotie mag er zijn. Het is veilig om deze emotie te voelen. Ik ben niet aan het overdrijven. Er is niks mis met mij op dit moment. Hè? Zodra we dat leren, zullen we uiteindelijk ook veel vrijer in het leven kunnen zijn. En omdat we dat allemaal niet hebben kunnen leren,
kiezen we er op latere leeftijd voor om dan afleiding te zoeken. Hè? Elk moment van de dag te vullen met andere mensen, met werk, met prikkels, alcohol, roken, drugs, medicijnen. Dat is dan vaak niet de keuze vanuit ons, maar meer vanuit gezondheidszorg. Om eigenlijk maar niet in dat gevoel te komen. En zodra je dan voor kiest, hè, want het is ook een bewuste keuze. Niemand kan voor jou die keuze maken. Jij hebt het uiteindelijk ook zelf gedaan. Om zelf te kiezen, ik wil dit doorvoelen. En dat is hartstikke moeilijk, want we hebben enorm veel patronen die zeggen, ja, wacht even, nee, gaan we niet doen. Ik wil helemaal niet dat we dat gaan doen, waardoor het proces soms best wel lang kan duren. En het allerbelangrijkste voor als je dit pad ooit gaat bewandelen, of het al aan het bewandelen bent, is dat je ook geduld hebt voor je lichaam. En weet dat het zijn eigen agenda heeft. En zijn eigen agenda was altijd vanuit ons hoofd en al die conditionering het willen onderdrukken. Maar dat we uiteindelijk, wanneer we gaan openen, ook niet denken, ik doe het even in een week. Of ik doe het in 1 sessie. Ja, dat dacht ik aan het begin echt. Van, ik ga 3 sessies naar Cato. Ook met trauma release exercises, dat je lichaam gaat trillen en zo. Nou, dat is te veel om nu ook nog over te praten misschien. Maar ik dacht, na 3 sessies is het uit mijn lichaam. No. Wel minder, maar het is grappig hoe we dan een quick fix weer willen voor iets, hè? Ja, dat is ook een beetje hoe onze samenleving is gecreëerd. Hè? Ik bedoel, we gaan naar de dokter en we krijgen misschien een pilletje, we krijgen een paracetamolletje en de klachten zijn weg. Maar de oorzaak en de kern daarvan wordt niet behandeld. En die is veel dieper dan met het blote oog te zien is. En die wordt continu weer getriggerd, want het leven gaat door. Maar die emmer die blijft zich ook vullen. En zodra we die gaan legen, komen we erachter, wow, maar er is niet 1 laag, maar het zijn er een heleboel. En daar dan ook in kunnen, je aan kunnen overgeven. En het vertrouwen kunnen voelen dat het niet allemaal nu hoeft. En dat het misschien wel ons hele leven zo gaat zijn. En dan natuurlijk altijd wel wat zacht, maar dat het een heel leven gaat zijn van ontwikkelen en daardoor heen bewegen. En zeker hoe langer we iets hebben onderdrukt of wat we hebben meegemaakt, zal die stap misschien nog groter zijn. Maar dat we echt respect hebben voor dat deel van onszelf, van wat afgescheiden is, wat verwijderd is geraakt. Dat niet in 1 keer zo, hup, we zijn er weer. Hè? Dat gewoon een continu proces is van weer herhalen, herinneren. En zo werkt het eigenlijk ook met mindfulness. Hè? Dus heel veel mensen gaan mediteren en die denken, dat is niks voor mij, hier word ik heel onrustig van en daar krijg ik heel stress van. Ja, maar dat is niet in één meditatie dat je in 1 keer pro bent. Hè? Dat is een herhaling, zodat ons brein, we lopen altijd 1 pad op deze manier. Zodra we 1 gaan mediteren, lopen we hem 1 keer, maar dat gras groeit gelijk weer omhoog. Dus we moeten dat nieuwe pad, mogen dat nieuwe pad, mogen we continu opnieuw gaan bewandelen. En we bewandelen dat oude pad ook nog steeds, want dat is wat automatisch gaat. Dat is zo wat we kennen. En door elke keer weer terug te komen, door elke keer weer te weten, misschien heb ik afgelopen weken wel wat onderdrukt, dat is oké. Maar ik ga nu het moment nemen om even dat nieuwe pad te bewandelen, wat ik de vorige keer ook heb bewandeld. Om weer dat gevoel te kunnen toelaten, om weer even te kunnen ademen en weer naar die onderbuik te gaan. Om weer even in mijn centrum te komen. Dus het is echt een heel nieuw leven eigenlijk, wat je daarin dan bewandelt. En dat is zo mooi aan jouw reis, dat je het ook aangaat. En dat je er gewoon al een jaar in verdiept. En in het begin was het heel actief. En nu zijn het gewoon 1 keer per maand, 2 keer per maand, waarin je gewoon jezelf dat geeft ook. Hè? Om aan jezelf, om weer jezelf te vinden in die adem. En te verbinden daarmee. Ja, en ook iets wat ik gewoon, denk ik, zoals ik me nu erover voel, ook de komende tijd, jaren denk ik, nog wel zou willen doen. Gewoon echt maandelijks. Want het is, weet je, elke keer, met elke sessie kom je weer iets nieuws tegen. En vaak ga ik er met een intentie in. Soms denk ik van, nou kijk, laat maar kijken, geef maar iets. Weet je wel, het lichaam laat je elke keer weer iets zien. Dus soms denk ik van, ik ga er open in en dan kijk ik wat er komt. En soms ga ik met echt een intentie erin om naar iets toe te ademen of om iets los te laten. En dat werkt soms wel en soms komt er toch weer iets anders. Maar er is zoveel en wat je zegt, je gaat steeds een laagje dieper en dieper. En ik denk dat er geen einde aan komt. Elke keer is er weer iets anders. En dat vind ik ook niet erg, want ik leer daar ook weer van. En ik ontwikkel me daar juist
door en mee. Maar waar ik dus vorig jaar dacht van, nou, ik doe een paar sessies, dan ben ik klaar. Denk ik nu van, nou, ik denk dat ik gewoon de komende jaren elke maand minimaal 1 sessie wil blijven doen. Om gewoon echt die relatie met mezelf sterker te maken. En mezelf te blijven ontwikkelen. En te blijven helen. En weet je, de kleine dingetjes die in mijn rugzakje komen. En de grote die er al in zaten. Die allemaal een beetje eruit te halen. Ja, en uiteindelijk wanneer je op deze manier leert ademen en dat te doen, het is een spiegel. Dus op een gegeven moment merk je ook, de zware dingen zijn echt verdwenen, opgelost. Maar er zal altijd nog wel wat zijn. Maar uiteindelijk, zodra we de zwaarste ballast eigenlijk hebben kunnen loslaten of kunnen laten lossen. Want we laten het niet echt los, maar het lost zich op met behulp van ademwerk. Kunnen we veel meer in dat vertrouwen gaan zakken. En in onze zachtheid. Want we leven in een wereld waarin heel veel hardheid is. En waar heel veel van ons wordt gevraagd. Niet alleen vanuit de buitenlucht, maar ook vanuit onszelf natuurlijk. Omdat we zo zijn geconditioneerd. Dus wanneer we eigenlijk continu weer blijven verbinden met die adem. Zal je ook veel meer in je zachtheid komen. En veel meer willen zakken in je lichaam. En dan zal je ook veel meer vertrouwen voelen in het leven. En echt stappen kunnen maken die je voorheen nooit had durven maken. En over verzachten gesproken. Wij drinken bijna altijd cacao voordat we gaan ademen. En dat doen we niet alleen omdat we het lekker vinden natuurlijk. Kun je uitleggen wat de rol is van de cacao voor ademen eigenlijk alleen? Specifiek voor ademen. Waarom doen we dat? Waarom we cacao drinken voor ademwerk? Ik vind het persoonlijk een hele fijne combinatie. Ook brengt het me nog steeds heel veel. En cacao is we kennen allemaal wel chocola natuurlijk van de supermarkt. En dat komt ook van een cacaoplant. Alleen de cacao die we vandaag drinken is eigenlijk van ook origine van de cacaoplant, maar in een puurste vorm. Dus het hele proces van de cacaoplant tot aan de cacaoblok. Dus dat het helemaal hard is geworden. Het hele proces gaat veel meer met aandacht en met liefde. Dus het is een heel puur en eerlijk medicijn van Midden- en Zuid-Amerika. Cacao is een heel mooi plantmedicijn wat ons helpt om dat hart te openen. Er zitten heel veel stofjes in. Het belangrijkste stofje wat ik altijd vind is het stofje theobromine. Want dat is een activator voor ons lichaam. Dat opent onze bloedvaten. Dat zorgt dat het bloed wat meer gaat stromen. Dat we veel meer in ons lijf kunnen komen. Maar dat hart ook gaat kloppen. Klopt al, maar gewoon dat het nog wat meer gaat kloppen. En dat is ook dat hartopenende plantmedicijn. En er zit heel veel wijsheid in ons hart. En er zit heel veel wijsheid in ons lichaam. En cacao kan eigenlijk helpen om het hoofd meer te verbinden met het hart. En het hart meer te verbinden met ons onderbuik. Zodat we veel meer in contact zijn met alles eigenlijk. In plaats van alleen maar vanuit het ratio. Dat we eigenlijk veel meer het kunnen verbinden met elkaar. En die cacao is echt een opener voor dat lichaam. Maar ook een hele zachte bedding. Want cacao is een hele vrouwelijke energie. Het zorgt heel zacht en liefdevol dat ons lichaam opent. Dus waarin koffie eigenlijk best wel een harde piek is. Er zit heel veel cafeïne in. Krijgen we in één keer een hele hoge boost. Krijgen we vaak een uur of anderhalf daarna weer een crash. Omdat ons lichaam die cafeïne niet kan vasthouden. Maar de theobromine is een stofje dat ons lichaam kan laten oplossen. Dus we zitten een paar uur in een hele zachte stroming van energie. Wat ons heel erg meer in verbinding brengt met ons lijf, maar ook een betere focus kan brengen. En wanneer we dat inzetten voor ademwerk, kan het ons een zachtere bedding geven. En wat ik een heel mooi voorbeeld daarvan is eigenlijk dat we de cacao eigenlijk een bootje is wat ons zacht draagt en ons eraan doet herinneren dat het veilig is om in dat lichaam te zakken en om veel meer aanwezig te zijn in wat er op de oppervlakte ligt op dat moment. En in ademwerk gaan we als het ware van de plek waar we nu zijn naar het volgende eiland. Om over die oceaan te gaan waar we doorheen ademen. En op die oceaan komen we golven, komen we stormen tegen. Onweer, tornado's, windstilheid. Ik weet niet of je het zo kan noemen, maar dat er in ieder geval even helemaal niks is. Hè? Dus gewoon, er is geen uitzicht. Dat er zoveel voorbij kan komen, maar dat de cacao ons draagt van het ene eiland naar het volgende ontdekkingseiland. En daardoorheen bewegen we met die adem om
alles wat naar de oppervlakte komt, om daar doorheen te ademen. En die cacao is dan eigenlijk een hele veilige, zachte bedding die ons al heeft geopend. En ons eraan laat weten van, hé, het is veilig, je mag dit voelen. Je hoeft het niet langer weer in te slikken. En dat is zo mooi aan zo'n plantmedicijn, dat het ons stuurt. En we drinken dat ook met een intentie, om eigenlijk ook met die intentie te ademen. En met die intentie over die oceaan te gaan en het kunnen loslaten. En ja, het is een hele mooie samenwerking van energieën met elkaar. Ademwerk zonder cacao ook super mooi om te ervaren. Maar het heeft ook weer een, ja, ik geloof heel erg in die combinatie om het beide ook te onderzoeken. En wij vinden cacao ook heel lekker. Ja. Er zijn ook mensen die het bijvoorbeeld wat minder lekker vinden, omdat cacao niet is wat we gewend zijn van smaak. Het is heel bitter, het is heel puur van smaak. Het brengt ons echt terug naar de kern van de aarde. Hè? Dus wat zijn de puurste smaken? En dat is de cacaoboon, is een hele bittere aardse energie. Ik voel ook, want we hebben net dus ook cacao gedronken voordat we de video starten, het interview. En ik voel nog steeds ook die warme energie hier. Maar niet op met cafeïne heb ik dat inderdaad op een beetje gestreste manier, dat ik dan mijn lichaam zo voel. Maar nu voelt het heel gewoon relaxed en warm. Heel warm voel ik me van binnen. Nou, dankjewel Cato. Dankjewel voor jouw tijd. En dat je helemaal hier naartoe bent gekomen om te praten over ademwerk. Jij bedankt voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. En als jullie meer willen weten over Cato, haar praktijk heet Geniet van Zijn. En ik zal de link naar haar website en haar Instagram en andere social media in de beschrijving zetten hier. Dus je kan haar opzoeken. Ze doet ook sessies in het Engels als je Nederlands misschien nog niet goed genoeg is. Geen probleem. En voor nu heb ik haar gevraagd om ook ons nog 1 ademhalingstechniek te leren die we kunnen inzetten op het moment dat we een beetje hoog in ons borst ademen of een beetje gestrest zijn. En om gewoon weer even goed in je lichaam te landen en rustig te worden. Dus zou je hem voor kunnen doen? Natuurlijk, ja. Een oefening die je kan doen. Eigenlijk gedurende de hele dag. Wanneer je merkt, ik heb stress. Ik wil even weer inderdaad in mijn lijf komen. Is een ademoefening waar ook veel wetenschappelijk onderzoek naar is geweest door Andrew Huberman. Die is heel fijn om te doen. Er zit ook een hele mooie theorie achter, maar daar hebben we op dit moment niet de tijd voor. Maar ik doe hem eigenlijk de hele dag door. Het is ook iets wat ons lichaam automatisch doet als er te veel koolstofdioxide in ons lichaam zit. Is dit een bepaalde manier om dat te ontladen, om dat los te laten. Maar omdat we vaak in de stressstaat zijn, zit er een te hoge koolstofdioxide in. En kunnen we ons lichaam helpen om deze ademhaling te doen. Dus de physiological sigh, die kan je voor een paar minuten doen. Maar je zou hem ook 3 keer kunnen doen. Dus 3 keer even die dubbele inademing en een ontspannen zucht. En dat zou eigenlijk al heel erg kunnen helpen om je lichaam te resetten. Om net wat meer in je lijf te zijn. En eigenlijk om die stress ook te kunnen reduceren. Om te kunnen verminderen. Dus we zullen hem nu ongeveer 10 keer doen. Dus je kan ook meedoen vanuit huis om hem eigenlijk al te ervaren. En weet dat je deze gewoon gedurende de hele dag kan doen. We doen dit dus ook onbewust in onze slaap. Wanneer we te veel van dat koolstofdioxide hebben, zijn we dat dus aan het doen. Een soort onbewust diepe inademing en dan een zucht. Als je merkt, ik kan niet echt dat door mijn neus doen, kan je ook meedoen door in te ademen door je mond. Maar wij zullen hem doen door de neus en uit door de mond. En hij ziet er en klinkt als zo. Je plaatst dan je rechterhand op je onderbuik, tussen je schaambeen en je navel. En dan je linkerhand op je borst. En hoe die klinkt, zal ik even voordoen. Dus dan zie je dus dat ik een keer diep inadem, nog een keertje erbij. En dan een ontspannen, diepe zucht van opluchting maak. Dus zorg dat je goed zit, je voeten, als je op een stoel zit, op de aarde plaatst. Plaats je handen op je lichaam. Sluit je ogen ook als je dat fijn vindt. Maar je kan ze ook geopend houden. Dan beginnen we allereerst met een normale inademing. En even een rustige uitademing. En dan adem je een keer in door de neus. Nog een keer in. En een zucht. In.
In en ontspannen zucht. Laat die uitademing zacht zijn. Laatste 3. 2. Laatste keer. Adem nog 1 keer diep in. Hou je hem even vast op de top. En ontspan je en zucht uit. Goed, schud je even je lichaam los. Laat je armen even op je lichaam komen. En voel je ook nog even na. Open je nog niet je ogen, maar eigenlijk om even te voelen wat deze oefening heeft gedaan. Misschien merk je dat je wat meer ontspannen bent in je lichaam. Je ademhaling ook wat voller is. Dan open je je ogen weer. Dan blijf je ook nog even zitten, want het kan best zijn door ademwerk dat je wat lichter wordt. Wat licht in je hoofd, omdat we dus ook even wat meer zuurstof inademen. Het is belangrijk dat je nog even blijft zitten voordat je gelijk weer opstaat en aan de gang gaat met je dag. Maar deze oefening kan je dus doen wanneer je wilt. En het is echt een hele fijne oefening om eigenlijk te zakken en te rusten. Dat zie je misschien ook wel aan ons. We zijn heel kalm. Hoe heb jij het ervaren? Ik ben mega kalm. Van 10 keer inademen. Ja. Dankjewel, ik kende deze nog niet. Dus dankjewel. Alsjeblieft. Ik denk dat ik nu in alle kalmte jullie allemaal een heel mooie dag ga wensen. Jou nogmaals heel erg bedanken. Namaste. Namaste. Ik hoop dat jullie weer wat hebben geleerd vandaag. Niet alleen Nederlands, maar ook gewoon iets heel belangrijks over onze adem. En nogmaals, ik wens jullie een heel mooie dag. Blijf goed ademen. En ik zie jullie weer heel gauw in de volgende video. Doei! Doeg!